Ja, we zijn hier bij het steunpunt van de provincie Friesland in Stiens en we zijn hier nu het soort ontvullen voor de struiroute van Jong. Want het waar zit om en nabij het vriespunt en dus gaat de provinciale ploeg de dik op. Ja, dit is krijg een keer wat anders dan altijd op kantoor, dus dit is echt prachtig mooi om dit te doen. Dus wij gaan een mooie oproute mei. En dat is echt van u de belangstelling richting deze meiwerkers die gewoon op elk moment, als het dit waar is, klaarstaan om de dieken voor u veilig te maken en te horen. En dat is jong let, maar dat kan ook nachts wezen of maas heel betierd. Op alle momenten kunnen deze ploegen inzet worden en ja, dat is mooi om dan ook even hier bij ons te wezen. En voor u als provincie Friesland is dit natuurlijk een hele wichtige taak. Verkeersveiligheid zit bij uw boppen en dit is één van die onderdelen daarvan. Vanuit hier worden dieken vanuit Stiens, Leeuwarden, Holwert, Trotbeeld, gewoon Haars, gewoon Haarsta wordt hier bijgestrooid. We vinden al die mooien wel mooi. Ja, dat is gewoon, het is actie en het is onverwacht. Dus dat is gewoon hartstikke leuk. Ja, nou, als het aan ons ligt, wij gaan ervoor. Wij zwaarden gewoon met de provincie als de dikken bereidbaar zijn en dat iedereen veilig thuiskomen kan. Dat is onze missie eigenlijk. Wil je nog meer weten over dit wichtige werk of actuele routes waar wij rijden? Zoek dan op uw website www.friesland.frl/gladheidsbestrijding.